Lieve Abigail, ik ben God dankbaar voor deze dag. Wat 5 jaar geleden voor mij nog slechts een droom was, is vandaag werkelijkheid geworden. Ik voel me vereerd dat ik verder door het leven mag gaan als jouw echtgenoot. Daarom zal ik er alles aan doen in ons huwelijk om je gelukkig te maken. Ik zal altijd mijn best voor je blijven doen. Met jou aan mijn zijde voel ik me altijd thuis, dat heb ik je ook gezegd. En dat beschouw ik echt als een zegen. Lieve Abigail, ik wil met jou op een dag een gelukkig gezin vormen. Hey. En nog vele, vele, vele avonturen met je beleven. Lieve Abigail, ik hou van jou. Mijn liefste Shumi, waar te beginnen? Je maakt het schrijven van mijn gelofte enerzijds eenvoudig, omdat er zoveel te zeggen valt. Anderzijds is dit dezelfde reden wat het niet eenvoudig maakt. De intense gevoelens die ik voor jou voel, zijn eigenlijk niet in woorden uit te drukken. Hoe bijzonder is het dat wij vandaag, precies 5 jaar later, mogen trouwen. Wat een zegen dat ik jou al 5 jaar de mijne mag noemen. Wat een zegen om samen een leven te mogen opbouwen en om de kans te hebben zoveel waardevolle herinnering te mogen maken. Lief, het geeft me nu zo'n rust, wetende dat we dezelfde dromen, visies en doelen hebben. Dat maakt ons een krachtig team. Ik waardeer ontzettend wie je bent. Ik hou zielsveel van je, met alles wat in mij is. En ik zal je dit laten zien, elke dag van de rest van ons leven. Oh, get you home.
Shumi en papa, verklaar jij voor de Allerhoogste God, in tegenwoordigheid van zijn heilige gemeente, dat jij tot je neemt en al voor de wet genomen hebt, als jouw wettige echtgenote, Abigail Tuur. Wat is daarop jouw antwoord? Ja. Abigail Tuur, wat is daarop jouw antwoord? Ja. Op grond van jullie eigen getuigenis en jullie eigen verklaring, verklaar ik jullie tot man en vrouw in het huwelijk. En wat God samengevoegd heeft, dat scheiden de mens niet. Amen. Amen. I'll get you home. When you are tired. Happy New Life!